Unop en ook de prins van Genk. Daarachter steekt Jerry Unop. En ik heb hier een hele mooie beker. En dat is voor de winnaar van de Jean Janssen trofee vorig jaar 2024. En dat is toen gewonnen door het kok Greutsj Op Gelaen. Maar je hebt een aandachtje nog niet gekregen.